Ja, ik vind het echt spannend. Ja. Oh, er zit ook power in. Ik heb bijna 34 kilometer. 34 kilometer. Dat is niet hard. En waar komt dat vandaan? En dit is een klein gaatje, denk ik. Dan gaan we noodstop maken. Ja, dat is niet goed. Je mag niet stilvallen, is je koppeling niet goed, hè? Bij de proefvaart noodstop testen. Maar dan mag niet je motor uitvallen. Koelvloeistop, lekkage. Mag je maar die gymnastica doen? Nou, we gaan toch nog een keertje testen. Kijk wat er aan de hand is. Mijn advies is laten liggen. Ja. Morgen. Morgen. Ik ga vandaag vreemd. Ga je vreemd? Ik ga vreemd vandaag. Oh. Ja. Dat is niet helemaal waar hoor, want hij stelt zich herald voor. Nou, Ik neem ons kleine probleempje mee. Ja. Ja, is goed. Nou, jullie hebben het vast wel nice hier vandaag, hè? Dat denk ik ook wel. Beetje varen. Ik ga vandaag met Martin op stap. Ja, ik ga het chauffeuren, met Ja. een mooi woord. Ja. Dus ik ga Helemaal onze heren kapitein Erik Cardassen even vervoeren. Ik zei tegen Martin, we gaan een hele leuke dag hebben. Zeker. We gaan een proefvaartje doen Ja. van Kees. Dus, Op de Oosterschelde. ja, op de Oosterschelde. Dus nou ja, we gaan een stukje rijden. Tot Dus later. ik Nou, zou veel zeggen, plezier. vast in je seatbelts, daar gaan we. Doei, veel plezier. Nou, dat ligt er mooi bij. Op naar Cats. Nou, we zijn aangekomen bij de jachthaven. Er zijn ook wat bootjes. Er zijn een paar op de kant, ze zijn aan het verven. Hier staan ook nog een paar zeilboten. Goedemorgen, ik kom een bekende tegen. Goedemorgen, En u bent? Ron Provoost van de Natte Caldaties. Ja, je bent lekker aan het verven. Ik ben lekker aan het verven, onderkantje doen en erop doen. Ja, Dus leuk man. Maar wat is dit voor schip? een one-off, daar is er maar één van gemaakt. Oké, nou hey, ik ga even proefvaren. Dan kom ik daar even bij je kijken. Nou, hartstikke leuk. Ja? Ja, zie ik je straks. Helemaal goed. Dit is Martin, maar die ken je denk ik ook wel uit onze vlog. Ja, volgens mij wel, ja. Die vrouw is er niet bij. Nee. Goedemorgen. Ik heb mijn kleine vriend meegenomen. Ja. We kennen elkaar al 300 jaar, dus dat scheelt. Ja, dan... Nee, deze meneer dat is een fan van ons, maar we bekijken zijn kanaal ook. Dus we gaan dadelijk, als we klaar zijn, gaan we bij die meneer van boord kijken. Ja, prima toch? Leuk. Ja? Ja, zeker. Nou, Zeker. tot straks. Hey. Ja, tot veel plezier. Helemaal leuk. Ja. Oh ja. De Nautical Duchess. Leuk hoor. Ja. Heb je op leeftijd of? Ja, maar die is maar aan het refitten en opknappen. Uit 1967 staat erop. Ja, Oh ja. helemaal leuk. Zeker. Want daar even kijken. Nou, we zijn in de Ja, in de jachthaven. jachthaven. Helemaal leuk. Kats. Ja, Ja, zeker. helder water ook hè. Ook. Er liggen ook bootjes. Allemaal zeilspul. Ja. Dus weinig motor. Hou je daar niet van, Martin, zeilen? Nou, ik ben eigenlijk toch meer een motorman. Ja, ik ook. Ja. Maar goed, ik draai liever een sleuteltje om dat iets start dan dat ik 29 zeilen omhoog moet trekken. Ja. Zoiets. Nou, ik had Martin al een beetje ingelicht over de boot. Ja.
En daar ligt hij. Daar ligt hij. Even kijken, ik hoop dat de motoren koud zijn. Dus, Oké. ja, nieuwe antifouling eronder. De Martello. Ja. Zo. Ja. Kijk, de eigenaar heeft ook zijn best gedaan om hem schoon te maken hier. Ik zeg niets. Hè? Ik zwijg. Dus ja, dat zeg maar, dat ja, toont al veel hoe de eigenaar met de boot omgaat. Ja. Oké. Ja. Hallo. Hallo. Goedemorgen. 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 Het zijn de Morgen. mensen van de verkoper. Oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, eens even kijken. Kan ik hier in? Ja? Oké, de motoren. Nur vorsichtiger. Ja, wijs. Zo. Nou, alles ligt hier open. Ja. Dat zijn flinke motoren. Ja. MAN zweimal Ja, 500 und noch was. ik ben de tweede maal hier. Ik heb al eenmaal gezien. Also, Maar dan, das sind die Starterbatterien ja, und die Verbraucherbatterien sind in der rechten Koje Ja, okay. unter dem Einbett. Da ist Ja. auch der Inverter. ja. Nou ja, maar open kijken. Nou, dit hebben we al gezien. Stuurstand. Goedemorgen Kees. Goedemorgen Erik. Het spannende moment. Ja, dit is, ik vind het echt spannend. Ja. Dus ja, Ja, we gaan het zien en beleven. ja. Ik heb er wel al vertrouwen in. Het Ik ziet er had allemaal vanmorgen goed mijn bed in de auto even over. Hè? En we waren een beetje evalueren aan het doen. Ja. Maar er moet wel heel veel aan gebeuren. Hè? Nee, Daar ben je van bewust, toch? maar wel dingen die je allemaal zelf kan, hopelijk. Ik bedoel, het is niet zo dat die, dat die gelijk onder handen moet genomen worden door een monteur of zo. Nee. Dus het zijn allemaal dingen die je zelf kunt. Alleen ja, poetswerk, schoonmaakwerk. Want ik kwam net binnen, maar hij ruikt nog steeds naar de diesel. Hè? Ja. En de diesel zit ook in de vloer. Hè? Ja, daarom zeg ik van, ik moet er dan wel wat in. Weet je wat ik ga doen? Ik ga de... Stop eruit trekken. Ja. Nou, ik kwam hier donderdag, dat is zonder gein, en toen stond die hele bieltje onder water. Ja, ik hoor het. Ik schrok me kapot. Ik denk, wat gaan we nou krijgen? Dus ik was al eigenlijk al op zoek naar een andere boot. Ik denk, wat dat ga ik niet kopen natuurlijk. Nee, maar ik zou eerst wel goede bielsenpoppen gaan kopen. En? Goede bielsenpoppen. Nee, die doen het. Ja? Alleen, je moet wel het juiste knoepje aanzetten. Oh, maar gaan ze niet automatisch dan? Ze gaan automatisch, maar die moet je wel op automaat zetten. Dat is wel heel belangrijk, ja. Nee, ze doen het allemaal Er zit een knopje in met auto en aan. Ik kan het je laten zien dadelijk. Ja, dat is ook en prima. je hebt namelijk 3 knopjes met bielspompen, die moet je aanzetten. En daarboven staat automatisch op uit. Ja. Nou, en die moet je wel op automatisch zetten, anders doen ze het niet. Nou ja, we hebben in ieder geval heel mooi weer vandaag. En de laatste dag, hè? Morgen gaat het regenen. Ja, Dus het is echt perfect allemaal. we gaan ervan genieten vandaag. Ja, dat gaan we zeker. Ik heb alleen geen koffie. Nee, weer niet. Nee, en dat is toch wel een probleem eigenlijk. Ja. Misschien dat we hier binnen nog een bakje kunnen halen, maar bed is er toch nog niet. Nee, nou, als jij dat zou willen doen. Ik heb Martin uit mijn vlogs meegenomen, Martin de kapitein, Oh, die in ons huis woont. oh. Dus Ja. die is beneden. Van de... hoe heet Nou ja, we hebben toen die kerstboom opgezet. Heb je dat gezien? Ja, ik heb wel wat gezien, maar Toen heb hij de piek erop gezet. heb hij de piek erop gezet. Ja, maar hij was dus een beetje klein, dus... Hij is wel leuk. Ik heb Martin meegenomen. Ja, Die heeft mij gereden, want anders moest je heen en weer rijden voor mij. Ja. Nou, dat had ik er ook voor over gehad hoor. Ja, ik bedoel, wel, dat is het punt niet. Nou, Ik had al wat eerder weg moeten gaan, maar dat was geen punt geweest. Spannend. Alleen, Betty... nee, die kon nog. Die stond even in de file. Ja. Maar heeft die meneer een uitleg gegeven hierboven? Ja, enigszins. We krijgen de kaart niet aan de gang. Ja, maar dat hoeft niet joh. Dus linksaf, proefvaren. Ja, kijk eens, we hebben daar nog een handkaart, gelukkig. En dan, zoals die Duitsers zeggen, immer geradeaus. Das ist hier der Funkgerät. Ja, dat is die handy, ja. Ja, das ist das Beste. Also alles andere ist Ja, moet zelf kanaal sectie. Ja, bitte? Ja.
Secties. Zegt zin. Ja, 16. Zegt zich, dat is 60. 16, ja. Ja, waarom op kanaal Dat is 60? volgens mij kanaal 60, hè? Ja, Ja, dat zijn wemeldingen. ik mag maar normaal. Oh, dat kunt er 10. zijn. Dat is, Op nou, 10 dat dat weet ik is niet. Südverkehr. Ja, Kanaal 10 is gut. nou ja. 10 is ook Das goed. ist, wenn Wasser in der Dieseltank ist und ja, Oh. dann gibt Alarm hier. Ah ja, oh, dat geht ook nog. Ja. Alles klaar, alles geht hier nog. Das nicht. Dat is niet meer. Nur das is. Das nicht mehr und das habe ich nie benutzt. Ja, Kees, ik zie 2 gashendels. Twee, Eentje vooruit, eentje gas. Nou, dat is dit is de snelling denk ik. Stuurboord, Ja, Backboord en dat is die, Gas. die Toeren. Geschwindigkeit. ja. Stuurboord, Backboord. Oh, dit is vooruit, achteruit. Ja, en dit dan, is gas. gas. Ja, dat is even apart. Ja, dat is even wennen. Ja, nou, hier moet je diesel tanken. Kannst du mal dazu? Nee. dat is hydrauliek. Dat heb ik ook wel gevraagd. Ja, ja. Er staat diesel op natuurlijk. Ja, maar maar dat is even, de hydrauliek. Ja, er staat diesel op. Nou, ik Ja. zou hem gelijk volgooien. Dat is hydraulisch. Ja. Nou, dieptemeter doet het. Ja. Kannst du noch mal zurück machen die Karte, damit er. De piloot staat aan. En de AIS, hoe is dat? Hebt u AIS, Kees? Ja. Ja, AIS. Hebt u ook? Hebt hij ook? Ah, natuurlijk. Nou, nou, kompas. Nee, hij Helemaal staat mooi. vast. Zo, goedemorgen. Goedemorgen Erik, hallo. En u bent? Mark Wijnberg van De Valk, De Valk Amsterdam Thuishaven, Ja. zoals we dat dan noemen. Thuishaven wil zeggen wij verkopen de boten niet vanuit de verkoophavens van De Valk, maar vanaf de eigen lichtplaats. Oké. Dus ja, dat is bij deze ook Nou, het geval. Gelukkig woon je lekker in de buurt. Ja, dat zeker, dat helpt wel. Hè? We hebben Ja. een mooi weertje bij. Ja, heb ik, eerlijk gezegd heb ik dat niet geregeld, maar wel een prettige bijkomstigheid. Ja. Nou, de motor is nagekeken hoor ik. Ja, nou, alles is gecheckt. Voorafgaande proefvaart is van de week te water gegaan. Ja. Ze stond natuurlijk eerst in de winterstalling. En toen liep die vol. Nou, er was één plugje van de motoren zat er niet goed in. Die was eruit gegaan op een of andere manier. Zat er niet in, maar toen ze de motoren startten, toen liep er wat koelwater in de linkerwils. Dus, maar goed, dat is weer opgelost, een nieuw plugje ingegaan. Dus nou, allemaal geregeld. We gaan daar een mooi Nieuwe accu's zit er ook in. Ja, we gaan daar een mooi tochtje maken. ja. We gaan, Hartstikke goed. Het wordt een soort pleziertochtje, hè? Nou, voor mij is het werk, maar dit is dan ook wel weer een plezier. Ja, lekker over dat is wel de pluspunten. Ja. Lekker over het Oosterschelde. Dit is de Oosterschelde, ja. Ja, gaan we een rondje gaan we maken. Ja, gewoon eventjes naar buiten, een Uurtje? uurtje en dan weer terug. Ja. Ja. De expert heeft ook gewoon zijn werk te doen, hè, dadelijk. Ja. Ja, Betty, je moet kijken of alles werkt. Ja. Ja. En die komt er zo aan. Ja, zo is dat. En die was wat vertraagd. Ja, prikkel op de weg natuurlijk, maar dat heb je dan. Ja. Dus het is wat het is. Nou, we gaan Geduld hebben. We gaan een mooi tochtje maken. Zo samen. is dat. We gaan een Helemaal beetje leuk. plezier maken. Oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Slecht. Hoezo? Ik heb 3 uur gereden op een stuk dat ik normaal gezien op 1,5 uur doe. Ja, maar jij wil in België wonen? Ja, maar dat was de snelweg ook afgesloten. Heel de dag gewoon het centrum rechtdoor. Ja? Ja. Ze moeten eigenlijk heel naar België afsluiten. En toch hebben jullie ons nodig, hè? We gaan proefvaren. Ja, een proefvaren. Ik heb begrepen, de motoren zijn koud. Ze hebben gisteren wel wat problemen gehad. Ja. Met koelwater. Maar ja, we gaan nu testen. Hè? Ja. Kijken hoe ze lopen. Prima. En dan, Sie sind der Gutachter, Sie sagen, was wir machen sollen, das machen wir. Ja. Oké. Wir haben erstmal alles offen gelassen, damit Sie da nicht rumkriechen müssen. Ja. Nou, ze doen alles wat je wil, Kom Bert. je maar Dus aan boord. doe je broek maar open. Nou Bert, die mensen zeggen je moet alles zeggen wat er moet gebeuren. Ja. Dus ik zou zeggen, de motoren zijn niet vervestigd. Niet? Nee. Oké. Nee. Ja, nee, dan Hè? gaan we er toch iets voorzichtiger mee omspringen, denk ik. Ja, vol aan erop. Nou, een beetje bovenaan zicht. Nee, ze hebben gisteren gestart en er waren wel wat problemen, maar dat zijn dus allemaal opgelost. Mhm. Ja. En problemen met? Met de koelwater. Circulatie van het koelwater Er of was filters? een plug uitgeschoten en toen liep de bios vol. Ja, daar heb ik gisteren aan de telefoon nog iets over gehoord. Oké. Maar er is nu blijkbaar toch blijven zitten, want er staat geen water meer in. Ja. Dus.
Ik kan mijn spullen pakken en klaarzetten. Ja. En dan... Oké. Dus we gaan eerst even starten en een beetje temperatuur meten en dat soort dingen. Je hebt best zo'n speciale koffertje. Temperatuurmetertje. Ja. Laser. Batterijtester. Multimeter. Ja, want de batterij hebben ze vervangen. Hebben ze wel vervangen, Bert? Ja. Ja, dus hebben hoeveel batterijen hebben ze gewisseld? Batterijen? Alle 4. Alle 4. Alle 4 Starterbatterien. Startbatterijen. Ja. Alle Die 4. Verbraucherbatterien, die 3 Ja? sind nicht gewechselt. Okay, die sind aber die zijn goed. in Ordnung. Oké. Und dann haben wir noch eine Batterie für den Generator, Ja. die ist auch einwandfrei. Was jetzt kaputt war, waren die Starterbatterien und die sind alle 4 gewechselt. Maar die generator, misschien bij het eerste generator testen dan, Bert. Ja, maar dat kunnen we straks nog doen. Ik denk dat we het best doen van gewoon de 2 motoren op te starten. Ja. En dan laten warmte draaien. Nou, we rommelen met die bak. Nou, daar gaan ze. 1 voor 1 of allebei tegelijk? Ja, ze draaien nu allebei. Laat het niet verkeerd. Doen, Bert? De laadstroom van de stuurboordmotor. De laatste, waarom niet de bakboord? Omdat het lampje van het stuurboord blijft branden. Oké, maar dan kan je toch weten welke bakboord gelijk meten? Ja, Dan weten we in ieder geval dat allebei de dynamo's goed zijn. Nou, ik denk dat deze niet meer goed is. Er moet 5.4.24 moeten die gekeurd worden. Kunnen gaan. Nou, we gaan los. We gaan vertrekken. Als we hier het gat uitvaren, komen we volgens mij gelijk op de Oosterschelde. Hé mannen, we hebben echt een Duitse kapitein, hè? Die geeft echt de orders. Geef maar los, geef maar los. Pass auf, dann macht die schon mal los. Ik had eerder dat het So, dann steig mal ein und dann machen wir. Vorne auch los. Nou, daar gaan we. Oké. Fender hoch. Ja. Nou, je ziet het hè, eentje voor, eentje achteruit. Ze draaien om zijn as. Ja. Nou. Nou, de kapitein zelf boven. De makelaar ruimt de touwtjes op. Nou, dat is een goede makelaar hoor. Hey. Dat is een echte. Dat is een echte. Kijk. Nou. Hij doet het. Immigrant House. Ja. Even oversteken, een pintje aan. Der Plotter geht wieder. Al was het een bakje koffie. Dat had ik geschafft. Kees, Ja. guck mal.
Hey Martus! Ja! Na, wie hast du das gemacht? Da habe ich gesagt. Ja, das war nur ein bisschen. Ah, ja. Ich weiß nicht wie, aber Nou, das hat funktioniert. Je hebt ingestraald. Weiß ich nicht. dag Kat. De proefvaart. Daar komt Bert. Ik zeg, daar komt Bert. Ja. Nou, mijn handen jeuken. Ik wil eigenlijk net, ik denk nou zal ik hem maar de box uitvaren, maar hij kent het toch. Hè? Hij heeft het niet geleerd. Beetje gas erop. Nou, mooi. Blazen met dat ding. Pilootje? Ja. 1,60 Meter. Nein, 1,30 ne? 1 Meter, 1 Meter mit, also mit der Strom 1,45. 1,45. Weet je wat het vaak is met die bootjes? Die leggen ze hier in de haven en verder kijken ze er niet naar om. En dan gaan ze een weekendje varen en klaar. Ja? Beetje gas geven. Ja, aardig wat mensen aan boord. Oké, toerentallen, goed. Ich zit auf einmal in Holland gesprungen, weil dann habe ich jetzt vorgestellt, Ja, nog een beetje gas erbij. De flinke golf trekken. Ja, je wel goed vasthouden, hè? Als hij een beetje gas geeft, leg je erachterop, hè? Je voelt het, ja, je voelt het. Ja, er staat wel power in. Ja. Martin ook, hè? Wil jij goed vast blijven houden, hè? Ja. Want als die man een poepje gas geeft, leg je achterover, hè? Komt helemaal goed. Hoeveel toeren mogen deze motoren maken, Bert? Auch wenn man jetzt 19 Euro haben wir noch wieder. Oh. Nakijken. Oké. Nou, even nagevraagd. 2000 toeren mogen de motoren maken.
stuk beter. Hoeveel toeren stond die, Martin? Heb jij dat gezien? 2000 toeren. Nou, mooi. Bijna 34 kilometer. 34 kilometer. Dat is niet hard. Er wat mee mee spelen. Weet ik niet. Nee. Dan gaan we dadelijk nog een ding. Juist omdat je niet snel ruikt, voer je ze aan en dan ga je ze gebruiken. In de bestangen om het stoffen uit je aanvloeit. Ja. En dan vervolgens wat verkeringen en dan gaan ze weer lekker. Je hebt ook een nieuw systeem, dat Zipway systeem. Ja, dat is prachtig. Maar dat is leuk als je een Nou, we zijn net rondgegaan. Op de achtergrond zie je de Zeelandbrug. Hij liep 33 kilometer. Maar op 2000 toeren. Nou, dat vond ik best wel. Ik vind dat zelf voor zo'n schip wel tegenvallen, 33 kilometer. Ja. We gaan een noodstop maken. Als we een stuk af leerlauf. Leerlauf? Ja. Ja, alles houdt genoeg. Ja. Eerst maar het roerlasten komen. Ja. Ja. Oké, dan maar rukwaarts. Ja. Ja, werkt goed. Oké. Muss ich unten starten. Ja, dat is niet goed. Je mag niet stilvallen, dan is je koppeling niet goed, hè? Warte maar. Hij valt stil. De motor valt stil. Bij je noodstop mag je motor niet stilvallen, hè? Een moment. Dat is op de Gibraltar ook, hè? Dat doen we ook testen, hè? Ja, bij de proefvaart noodstop testen. Maar dan mag niet je motor uitvallen. Ja, ik heb deze test op de Gibraltar ook gedaan. Maar dan mogen niet je motoren uitvallen. Dat is niet goed. Vroom, vroom. Hè? Nou, het is namelijk zo, jouw schroef draait. Ja, nee, ik snap het. De schroef draait vooruit, hè, door de gang. En op het moment dat jij die koppeling achteruit zet, moet hij dat op kunnen vangen en dan moet hij niet stilvallen. Ja, alles moet geserviced worden. Ja, oké, maar het moet wel werken, Bert. Natuurlijk, dat is een nee, Dat moet het maar nog een keer proberen. Vooruit. Maar het schip moet wel een beetje meer gang maken. Ja, ik heb het eerste weer weer. Dat is niet goed. Ja. Als je daar in Leerlauf geht die zu weit unten. Ja. de slaas hebt je problemen. Ja, dat is niet goed, hè? Ja, mag dat zo. Ja, als hij in een sluis terechtkomt en je zet hem achteruit, dan valt die motor stil. Dan heb je echt een probleem. Ja. Theo, staat er nog maar. Ja, maar heel slim. Heel lastig. Dus passeert. Nee, passeert. we zitten naar over. Nee, oké. Ja, dat... We hebben nog tijd. Nou, we gaan het nog één keer proberen. Even gang maken. Ja, toeren naar beneden. En allebei achteruit. 1, 2, hopla. En de motor valt uit. Ja. Die staat er allemaal. Ja. Dat is niet goed. Ja, Bert. Filtertje, brandstofpompje. Ja, nazicht, onderhoud. Bert, dat is niet goed, hè, dat hij stilvalt. Niet goed. Dat is de reden waarom dat we een proefvaart maken ja. uiteindelijk. Voor de koper dat hij dat weet dat er dingen moeten gebeuren in samenspraak met de verkoper. Ja. Dikwijls zijn dat zaken die dan niet gebeuren en dan komt de koper De leerlauf is een tikje. tot de bevindingen die dat we nu zo doen. Ja, ja. En nu is iedereen erbij, makelaar is erbij, verkoper is erbij, koper is erbij. Dus daarom is een keuring ook belangrijk in een proefvaart. En hoe is verder de aandrijflijn? Goed. Even de tranen uit mijn ogen Ja, blijven. je hoeft niet te huilen, hè, voor mij. Zeg, het moet schiet vol. Ja.
Nee, de aandrijflijn draait verder netjes. Zonder al te veel trillingen. Ook het schroefwater op snelheid is mooi vlak. Dus dat betekent ook dat er op de schroefwassen en op de schroeven dat die netjes hun werk doen in het water. En voor de rest zijn er zo wat kleine dingen. Elektriciteit van de stuurboordmotor, de alternator, de laadstroom moet nagekeken worden. Dynamo. De dynamo, alternator. Ja, zo noemen wij dat. De dynamo staat bij ons op een fiets. Ja, bij ons ook. Ja, niet meer hoor. Tegenwoordig hebben ze allemaal batterijen. Ja. Nou, wel mooi. Dus die zaken, maar dat is onderhoud. Ja. En de boot heeft heel lang stilgelegen. Dat zal ook daar wel mee te maken hebben dat er een beetje achterstallig onderhoud is. Maar dat weten we. Dat is maar ook de eigenaar moet het wel in orde gaan maken, denk ja, ik. tuurlijk. Ja. Maar ik heb begrepen, na de proefvaart gaat hem terug de kant op en dan wordt hem technisch helemaal nagezien. Een grote beurt, zeg maar. En dan kun je die punten die er nu buiten komen, kun je dan ook maar dan moet je eigenlijk nog een keer testen. Eventueel achteraf binnen een paar weken. Maar aangezien dat wij heel dicht in de buurt onze weekends doorbrengen, kunnen we nog wel mee terug een proefvaartje maken. Ja, maar jij legt met je bootje bij Scharendijken, onder Grevelingen. Maar je hebt zo'n ding met zo'n stok erop, hè? Ja. Ik heb zelfs geen motor nodig. Als het God belieft en het waait, komen we eruit. Niet zo snel als een slagschip van een Enjoy Live of zo, maar... Nou, we gaan weer naar de haven. We gaan weer naar de haven. Nou, we hebben ook lekkage. Koelvloeistof, lekkage. Meters werken. Ja, maar Bert, ik vind het te korte tijd volaan. Ik zou het liefst gewoon een half uur lang volaan draaien. En waar komt dat vandaan? En is het klein gaatje, denk ik. Bert gaat even kijken en ik ga even naar buiten. Koelwaterlekkage. Even erop kijken. Nou, we varen weer naar binnen. Marina Cats. Nou, Martin houdt kapitein in de gaten. Martin, hou je die man goed in de gaten, daar leer je nog wat van, hè? Nee, schon Witz. Holländische Humor. Also, Gehst nach vorne? Dann mach ich mal die Gymnastik am hinten. Nou. Da hinten ist ja auch noch der Reiter. Ja, wir springen auch mit Oh. Restaurant Nautic Marina Cats. We gaan er weer uit. Oh, we gaan, ik hoor net, we krijgen een cadeautje.
De keurmeester wil nog een keertje vol gas varen. Ik had het bed net al geadviseerd van joh, ik vind het wel een hele korte tijd om vol gas te varen. Dus nog een keer, we gaan toch nog een keertje testen. Staat er binnen even in de gaten. Nou, we gaan nog een keer. Ja, we krijgen een rondje van de zaak. Ja. We gaan het zien. Met de haven in zicht zijn we er nog niet. We gaan nog een rondje. Zo, hopla. Nou, kijk wat er aan de hand is. Ergens moet de koelwater vandaan komen. Dat, ja, daar hebben we onze keurmeester bed voor. Kijk, het is aan het zoeken. Nou, we gaan poging 2, we gaan de haven weer in. De bevindingen van bed weet ik nog niet, maar die hoor ik straks. En we gaan de haven van Cats weer in. Zijn er weer. Even de generators testen. Loopt ook goed. Nee, ik stap niet op Jan hoor. Bert, ik stap er niet op. Nog eens? Olie drukt tussen de 30 en de 40. En de temperatuur staat ongeveer op 50 graden. Dat is de generator hè? Ja, dat is de generator. Kijk hoor. Oh, Onan. Ja. Onan. Oliedruk. Ja, 4 bar. Dat is goed. Accu is goed. 1500 uur staat erop. Ja. Ja, ik zou hem even een uurtje laten hobbelen. Hè? Mag ook. Ja. Nou, de drukken zijn goed, de temperatuur is goed, hij is 4 bar druk bed. Ik zal er wel iets zeggen dat de temperatuur die olie is dan niet. Nee, ja, we moeten gewoon even een uurtje laten lopen. Ja, oké, is proefvaart. Ja. Ja. Nou, hij vaart. Hij vaart. En hij blijft drijven. Hij loopt goed. De motoren lopen als een zonnetje. Ja, ja, de motoren echt, lopen echt als een zonnetje. Ja, het is jammer dat die nog even bijgesteld moet worden, want dat moet nog wel gebeuren. Want... Ja, want ze vallen stil en dat kan je niet hebben. Dat moet echt in orde gemaakt worden en dan moet je gewoon ook visueel gewoon nog een keer testen. Ja. En verder, ja, het is een, ja, wat ik al zei,
Een gedateerd schip. Ja. En er moet heel veel aan gebeuren, maar goed, je kent het helemaal vanzelf. Hè? Nou ja, dat is wel de bedoeling. Ja. En dat ik het een en ander ga uitbesteden, dat kan natuurlijk ook wel. Maar hoofdzakelijk wil ik het zelf helemaal gaan opknappen. Ja, poetsen, ja weet je, ik bedoel dat... ik denk dat die, als je hem weer helemaal netjes gepoetst hebt, dat het een hele andere boot is natuurlijk. Ja. Nou ja, dat kun je gewoon zelf. Ja. Dus ja, inderdaad. Daar zal ik wel werk aan hebben, want het is een grote romp. Ja, zeker. Maar neem niet weg, ja. Maar je kan ook mijn poetsploeg nemen, hè, Rudy? Ja, dat bijvoorbeeld, ja. Nou, dat soort dingen uitbesteden. Ja, Rudy doet het in 1 dag, die komt 's ochtends. En nou, is deze heel ver heen. Heel eerlijk, de lak is heel ver heen. Ja, niet over. Hij moet helemaal goed met een grove korrel gedaan worden. Rudy heeft 2 dagen werk. Ja. En ik denk dat je voor €3000 een nieuw schip hebt. Ja, dat bedoel ik. En als je het zelf doet, is het heel veel werk. Ja. Maar ik zou dus eerder zeggen, bel Rudy. Laat Rudy 2 dagen poetsen als hij hier op de kant staat. En dan ga je met een nieuw schip het water in. Ja. Want dat zijn professionals, die hebben de spullen, alles er bij de hand. Ja. Hij wordt helemaal netjes in de nano gezet. En dan heb je gewoon een nieuw schip. Ja. Ja, die plekjes achterop, die wil ik dan zelf repareren. Zeg maar. Ja, nee, repareren, maar ik heb het over poetsen. Dus hij wordt helemaal in de nano afgeleverd en dat zou ik echt adviseren. Nee, maar dat gaat ook gebeuren. Zelf niet gaan doen hoor. Nee. Nee, ja, goed toch, ja. Nou ja, je bent gewoon... erg optimistisch. Ja. Nee, het schip is groter dan je denkt. Ja, die romp is groter. Maar dat zou ik doen. Ja. Maar even over het schip. Je weet het, hè, mijn advies is laten liggen. Ja. En ik kan jou niet zeggen je moet. En jij zegt ik koop hem. Prima. Ja. Ja, maar ik zit, de waarde, ik ga het geen prijs noemen, Kees die koopt hem voor een hele goedkope prijs. Ja, dat is het hem. En waar je hem eigenlijk niet voor kan laten liggen, helemaal mee eens. En je hebt er tijd voor. En ik zou zeggen laten liggen, maar... We hebben het er beneden ook al een beetje over gehad natuurlijk. Kijk, als je gaat zeggen van... je koopt een duur schip en het is een oud schip en er moet veel aan gebeuren, dan is het een heel ander verhaal. Maar als het goedkoop is, dan kun je er ook wat geld in investeren. Ja, natuurlijk. En je krijgt het er altijd wel uit. Ja. Dus je verbetert hem alleen. En als je nou denkt van ik hoor er zit een piep in zijn camera, nee. Het radar draait. Het lagertje van het radar is eruit. Of een beetje WD-40 ertussen. Het is wel een open RE. Ja. Dus het is geen shit. Nee. Nou Kees. Ja, ik waardeer het enorm. Proef uitgeslaagd? Ja, ik vind wel. Jij koopt hem? Ik denk het wel, ja. Moet je helemaal zelf weten? Ja. Nou, volgend jaar, want ik heb natuurlijk de fandag heb ik nou gemist omdat ik geen boot had. Ja, maar er waren heel veel mensen met een auto. Nou, maakt me niet uit. Ik wil met een boot. Nee, ja, prima. Dus volgend jaar, eind maart, dan kom ik met de boot langs. En dan ga ik het je nog een keer vragen. En wij gaan waarschijnlijk een toertocht doen. Dus kan je ook mee? Ja, aansluitend bedoel je? Ja, dat weten we nog niet. Oh. Nee. Want dat was eigenlijk de bedoeling. Dit jaar gaan wij nog een toertocht doen. Oh, oké. Nou, ja, ik bedoel, ik ga hem eerst even Otje Pietje netjes maken dat je zegt zo, Kees. Ja. Nou, dat had ik toch niet verwacht, weet je wel. Dat hoop ik dan. Ja, maar dat zeg ik dan ook. Ja, maar zo eerlijk ben je wel, dat weet ik wel. Ja, dus maar ik raai hem af, jij koopt hem, prima. Nou, je raadt hem af. Maar niet bellen. Weet je... Nou, dat valt me nou weer een beetje van je mij niet bellen. Verschrikkelijk, Erik, kom op. Nee, ik ga je zeker bellen. Nou, dan advies voor mensen die mij kunnen assisteren. Ja, zeg maar. Want ook bijvoorbeeld de kachel, die wil ik ook veranderen. Ja. Dat is nu alleen maar een kachel en geen heet water. Dus ik heb ook een Cambola gekocht, de KB40. Ik heb een monteur die ja, ben ik even zijn naam kwijt. Martijn. Martijn, juist. Ja. Martijn, ja, dat vind ik super. Ja.
Hij wil eigenlijk ook liever niet op camera en dan zit hij een beetje te mompelen en zo van, dan komt hij weer met zijn camera, weet je. Dat vind ik wel leuk eigenlijk. Dus Martijn die ga ik zeker benaderen. En dan die poetsjongens, ik ben ook weer de naam kwijt, slechte naam hoor je. Dus, maar die ga ik ook toch wel benaderen denk ik, want ik heb wel zelf poetsspullen, maar je hebt wel gelijk. En dan nog heel veel dingen, want het interieur, ik vind, Rudy kan heel goed poetsen. Ja. International Yacht Cleaning. International Yacht Cleaning. Ja, gewoon bellen. Gewoon doen. En dan als je nou nog tegen Rudy zegt, ik kom van de Angel Life af, dan krijg je ook nog korting van Rudy. Dat ga ik zeker doen. Ik krijg van Rudy 10% korting. Dat ga ik zeker doen. Ja. Ja, leuk. Leuk Erik. Ja? Maar dat soort dingen, dat ga ik je zeker vragen. Dus wat dat betreft komt dat best wel goed. En dan volgend jaar beloof ik, echt, dat ga ik doen. Dan kom ik met een heel gepoetst, mooi, ik ben benieuwd. Schoon schip en motoren die niet uitvallen. En weet je wel, dat soort dingetjes. Helemaal goed. En dan gaan we nog een keertje varen. En dan wil ik je ongezouten eerlijke mening. Ja, helemaal goed. Ik ga afsluiten. Geef een duimpje. Een duimpje. Abonneren. En abonneren. En nog niet stoppen maar kijken. Want hierachter ligt nog een boot. Daar ga ik nog even langs. Daar ben ik uitgenodigd. Dus ga ik ook nog even kijken. Ja, leuk. Doei. Doei. Closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but it could escape me.